Jij hebt een aantal tulpen genoemd naar sportmensen, hè? Ja, dat klopt, ja. Ja? Ja. En dit is er zo een, hè? Deze tulp hier? Dit is Leo Visser, hè? De bekende schaatserrijder. Even kijken, wat is dit? Nou, dit had eigenlijk had het Ruud Gullit moeten zijn. Maar Ruud die wou er nogal pittig wat geld voor hebben. Nou, Ruud wou er geld voor hebben? Ja, Ruud wou er geld voor hebben. En een pittig bedrag, dus nou, toen hebben we hoeveel gezegd, dan? Nou, hij vroeg een ton. 100.000 gulden? Ja, 100.000 gulden. Om een tulp naar zich te vernoemen? Ja, ja. Wilde... Kijk, en, nou ja, wij dachten dat het eigenlijk een eer was om een, dat er een tulp naar je vernoemd wordt. Maar... Ja, dat is ook een eer. Ja, maar Ruud die vroeg een ton, dus nou, toen hebben we het gekat. En, nou heet hij Akita. Akita? Ja. Nou, wat is dat? Akita, dat is een gebergte in Japan. En eens even kijken, wie hebben we hier? Nou, hier hebben we Johan Cruijff. Dit is Johan Cruijff? Dit is de Johan Cruijff tulp. Goed, die vroegen geen geld Johan voor. Johan vroeg geen geld, die kwam okay. Spontaan. En, Goed, die vond het wel leuk. Die vond het hartstikke leuk. Nou John, ik ben blij dat jij ook besloten hebt een tulp te noemen naar mijn favoriete voetballer. Zeg het zelf maar. Romario. Ja, dat is niet alleen jouw favoriete voetballer, maar mijn is natuurlijk ook. Ook van jou? Ja. Anders zouden we natuurlijk nooit vernoemd, hè. Nou, ik ben blij dat dat gaat nu gebeuren, want deze tulp heet nog niet zo, hè? Nee, dit is nu nog een nummer. Hij staat nu nog onder nummer. Welk nummer? 2975-69. Dat is het nummer? Ja. En ik ga het nu, gaan we die Romario noemen. Ja. Nou, dat lijkt me wel genoeg. Kijk eens, Harry. Nou, hartstikke goed. Ik neem deze mee naar Eindhoven. Ja. En dan ga ik ze officieel overhandigen en dopen. Ik weet niet, kan jij dat goed openmaken? Ben jij dat goed? Goeiedag. Nou, oké, dan moet het er overheen. Hebben ze mij verteld. Zo, wij dopen nu officieel Romario. Hij is gedoopt, ja. Die is gedoopt, hè? Leuk. Is dat leuk of niet leuk? Hartstikke leuk.